Yes, het Spot On Event. Het event voor vrouwen die meer uit het leven willen halen. Wil jij ook graag meer snappen hoe het brein van jou werkt, wat zo druk is en zoveel overuren draait? En wil je vooral snappen wat maakt dat het soms niet vanzelf gaat of dat je jezelf per ongeluk tegenwerkt en hoe je daarin betere keuzes kunt maken zodat je dichter bij jezelf komt? Kom dan naar een Spot On Event. 19 april, Maasport in Venlo. Het zou super tof zijn als je erbij bent, want dat is een eerste stapje naar een betere versie van jezelf. Met meer geluk, meer regie en vooral een super toffe middag. Zie ik je dan? Inspirerende sprekers, boeiende gasten, maar ook mooie inzichten, liefdevolle confrontaties en bijzondere ontdekkingen. Alles om jou te motiveren een volgende stap te zetten in je persoonlijk ontwikkelproces. Een stapje dichter bij het realiseren van jouw dromen en ambities. Dit en nog veel meer ga je leren en ervaren tijdens het inspiratie-event Spot On op vrijdag 19 april in de Maasport in Venlo. Wil je hier meer over weten? Begin dan met ruimte vrij te maken in je agenda en blok deze middag voor jezelf. Ja, hier woon ik dus nu, in Portugal. Op een prachtige plek. Veel zon, vrijheid, midden in de natuur. Dit is waar ik van droomde. En ik ga met je delen hoe je dat waarmaakt, zo'n droom. Hoe je je hart volgt. Want het is niet gemakkelijk. Ik moest ook door twijfels heen, angsten, hobbels, praktische zaken, van alles. Maar het kan wel. Het kan wel en het is fantastisch. En ik ga het met je delen bij Spot On. Dus zie ik je op 19 april in de Maasport in Venlo. Doei! Heb jij dat ene punt al bereikt? Dat ene punt wat heel veel mensen ooit gaan bereiken. Het punt waarop je denkt, is dit het nou? Er zal toch nog meer in het leven te halen zijn? Zodra je jezelf die vraag stelt, dan kun je ervan uitgaan dat het antwoord is ja. Ja, er is veel meer uit het leven te halen. Ik zie je heel graag bij Spot On op 19 april, waar we dat voor jou gaan ontdekken. Ik heb er heel veel zin in en ik zie je graag daar. Ik ben Fleur Huis en op vrijdag 19 april sta ik op het podium op het fantastische event Spot On in de Maasport in Venlo. En dat vind ik extra leuk, want ik kom uit Venlo, dus het is weer eens een keertje een thuiswedstrijd. Ik neem je mee in hoe ik mijn dromen realiseer en mijn doelen bereik. Bijvoorbeeld hoe ik op de landelijke radio ben gekomen als radio-dj. Een beetje een gek verhaal, maar wel een leuk verhaal. En hoe ik inmiddels 3 bedrijven weet te runnen. Dat en nog veel meer hoor je op Spot On en ik hoop je daar te zien. Doeg! 19 april aanstaande ben ik te gast bij het gave event Spot On. Ik mag vertellen over mijn carrière als zangeres, hoe ik gekomen ben tot het schrijven van mijn boek en mijn nieuwe plannen en hoop daarmee jou te mogen inspireren en motiveren om te doen waar je echt gelukkig van wordt. Ben je erbij? 19 april aanstaande in de Maasport in Venlo. Ben je een van die vrouwen die voelt dat ze meer wil en meer kan, maar het misschien ook nog wel spannend vindt? Dan is het event Spot On op 19 april echt iets voor jou. Ik ben een van de sprekers en in een oefening neem ik je mee naar een plek in jezelf waar je meer vertrouwen ervaart. Wie weet zie ik je dan. Ook ik ben te gast tijdens het super inspirerende inspiratie-event Spot On. En ik mag vertellen over de kracht van persoonlijke ontwikkeling, aangevuld met voorbeelden uit mijn eigen leven en hoe kleine stapjes soms ook tijdelijk even achteruit kunnen leiden tot grootse vooruitgangen. Ik hoop je te mogen inspireren met mijn verhaal en jou ook in beweging te mogen brengen. Kom je ook? 19 april, Maasport in Venlo. Tot kijk!